Nou, ik was hier te schilderen en toen komt Arjen dan aan de eigenaar en die zei, wist toch wel even in de schuur zien? Want hij zei, die ulenbak die hangt helemaal scheef. Ik loop hier bij die trap, bij die ladder op en ik ben hier bovenin. Ik zit de situatie hier te bekijken en ik denk, ik tik er even tegenaan en wat gebeurt er in één keer? Nou, toen vloog er in één keer een uil uit. Nou, we waren helemaal enthousiast. Dus toen ben ik maar weer omlaag gegaan. Heb ik touw opgehaald. Heb ik die kist vastbond, want anders dan stort de boel hier in elkaar. En toen heb ik een zaklamp metgenomen. Toen heb ik even gekeken met de zaklamp erin. En toen zaten er 3 jongen in. Voor mij een volstrekte verrassing. We hebben al jaren de kist en volgens mij hebben we nog nooit jongen gehad. Dus dit was voor mij helemaal een verrassing. En we zijn er helemaal blij met. Het is uniek. Maar je schrok me best, denk ik. Nou, kijk, ik had alles eerder een uur zien. En ik was er natuurlijk al wat op berekend, hè. Zo kom ik s'avonds ook thuis, hè. Je weet het nooit. Nou, toen heb ik vrij snel de werkgroep Kerkuilen Friesland gebeld. De hoen die moet nog eens van boven komen uit de bakbouw en dan haal je ze naar beneden en dan worden ze ringen en dan het gewicht wordt met de snavellengte en de vleugellengte en dan kun je onder de vleugellengte kun je zien hoe hard dat ze binnen ongeveer en dan zetten we er weer om. Neem maar een leer erbij. Even gluren. Nog even zien of ik ze eruit krijg. Ik zie in ieder geval 2, maar dan maak ik even een grauw, hè, want... Daar zie je. Leeft hij? Ja, ze leven altijd. De meesten als ze warm zijn dan. Het houdt me 12 op. Ik ben een week of jou, dacht ik. 2 prachtige jongen, geweldig. De ene is wat groter, de andere is wat rustiger. Nou, ik ben benijd hoe snel ze zeg maar tot dat we ze 's nachts en avonds ook horen kunnen. Het is natuurlijk we krijgen natuurlijk een haat-liefde verhouding met die uil. En de liefde van dat het zo mooi is. Nou, en de haat natuurlijk, want ja, het was natuurlijk een bende. Vooral de oude en de jongen. Het is nou al een behoorlijke... Ja. Het is allemaal stront. Het is allemaal stront. Maar kijk, het jammer ervan is, je bent wel je zwaluwjong kwijt, hè? Ja, dat en die fluit dan mooier dan een kanarie. De meesten weten het niet, die willen een kanarie in een hokje hebben, maar ik heb beter een zwaluw in een schuur hebben. Maar deze uil... Ja, dat is prachtig is. Prachtig. Is geweldig, ja. Geweldig. Ik zag in december in de krant een hele mooie foto van Niels Westra. En er stier een samarkante man op. Toen dacht ik, nou die is van mij, een heel mooi mansje. De heer Gaf Hoosteen uit Zerhuizem. Een van de 4 verzetstrijders die op 8 december 1944 51 gevangenen uit het blokhuis Poort bevrijd had. Nou, ik denk, ik krijg er nou weer geen vel van. Als ik dit nou weer zou lezen, dan denk ik, jongen, wat een bijzondere kerel. Mag te zien. Ik wil kwetsbaar, maar toch een uitstraling. Dan denk ik, ja, fantastisch. Dus hij is eigenlijk gebeurd. En hier lijkt dan het plankje nou, waar hij op staat. Wat ging je nou dwam mooi dat schilderij? Nou gaan we daar dan heen aanstaan om hem dit te overhandigen. Ja, ik ben heel benieuwd hoe zijn reactie is. Hoe hij dit vinden zal. Ja. En heb je Goffer wel eens in het echt zien? Nee, ik ga hem in het echt nog nooit zien. Dat is voor mij ook heel nieuwsgierig. Maar ja, goed, ik twijfel in geen moment aan. Als dat dit gezicht zoals dat is gewoon een prachtig persoon. Dat kun je daar zien. Daar heb ik geen moment twijfel over. Nee.
Nou, eens even zien. Die komt er zelf aan. Ik ga hem al. Hans Karelin. Geweldig. Nou, dat is helemaal mooi. Nou, goeiemorgen. Hoofdsteen. Ja, Nou, dan ga je samen over waar ze visite. jongen, de wonderen in de wereld. Nou, dat wonen we maar even jaren. Ja. Nou, wij wonen wel even binnenkomen, wat dat mij om jou. Mij wel. Prima, doen we dat. Allebei. Bij deze moet ik het jou hoe handigje. En nou, ik hoop dat je er wies naar binnen. Nou, Dat je er- we zullen eens even zien Ja, wat er van maken is. Ja, een mooi kladje. Prachtig, hè? Ja, hoe hartstikke fijn. nou, ik hoop dat je het wat mooi vindt. Ja, ja, een mooi kladje, ja, dat is echt Nou, mooi, dat joh. past er echt bij. Hij. Ja, dat is mooi. Ik zou zeggen, heel mooi bedankt. Nou, Ja. daar die. Want je komt wel even door de morgen te hangen, hè? Ja. Ja. Mooi, Mooi. Ja. Ja. Die gezichten zal ik nooit vergeten. Dat had verschrikkelijk indruk op me maken. Ja. Toen ik echt zoiets, ja, Ja. goh. Ja. Want jou wien toen ik nog heel jong. Ja. 24. 24? Ja. Zo. Ja. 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 Ja, ze zeggen zo, je bent een held, maar dat weten we net, hè? Nee, Ik tenminste net. nee, zo viel je dat net. Het kriebelt me wel daaronder in het leven. Ja, Doe wist. er heen en aan. Ja, dat weer verschillende bieden zit met de DVD, hè? Ja. Waar ik sabbat martelen. Ja, Ja. ja. Nou, wat voor stel, jongens. Ja, nou, ik ben onder de indruk. Mag ik hem nog wat nemen? Ja, dat kan ik aan.